Ja, deze boeien die we hier zien vandaag zijn de zogenaamde FATS, Fish Attraction Devices. Het zijn speciale boeien die vissen gaan aantrekken naar de boei toe, zodat vissers gericht kunnen gaan vissen rond een boei en daar allerlei soorten vissen kunnen gaan vangen. Het is een bekend experiment of een bekende manier van vissen in de regio. Op Curaçao is er heel veel jaren ervaring mee, maar ook op andere eilanden in het Caribisch gebied. Wat we wel zien natuurlijk, ieder eilandse wateren zijn anders dan de andere. Dus we kunnen niet dezelfde boei als Curaçao gebruikt of als Martinique gebruikt op Bonaire gebruiken. Dus de vissers zijn nu heel actief bezig om te kijken van oké, waar moeten de aanpassingen zijn zodat de boei ook in onze wateren langdurig gebruikt kan worden. Maar het initiatief van de vissers is natuurlijk heel positief. Visserij is een belangrijke sector voor Bonaire, niet alleen cultureel, maar ook economisch, ook qua volksgezondheid, ook qua duurzaamheid, qua onafhankelijkheid voor import en dat soort facetten. Dus wij als LVV, uit naam van het lokale bestuurscollege, steunen de vissers hierin. Maar ook heel veel andere organisaties dragen hieraan bij. Heel belangrijk voor ons als LVV natuurlijk is de bijdrage van het Wereld Natuurfonds. Want we moeten zeker zorgen dat we naar een duurzame visserijsector gaan. Dat we niet alleen focussen op de vis die we vandaag vangen, maar dat we zorgen dat er over 30 jaar ook nog vis in de water van Bonaire is die we ook kunnen vangen om een duurzame visserijsector te krijgen. Daarnaast is het ministerie van Nederland van Visserij nauw betrokken bij dit project. En zo zijn er heel veel instanties die de organisatie Piscobon ondersteunen, omdat ze zien dat Piscobon goed werk verricht. En vandaar is het ook belangrijk, een project wat nu onder Piscobon valt, dus de boeien die straks uitgezet worden, zijn eigendom van Piscobon en zij gaan ze ook managen. Dus dat houdt in dat ook de vissers via Piscobon alleen een aanmerking kunnen komen om te gaan vissen bij de boeien. En daarvoor krijg je een cursus, daarvoor krijg je informatie, maar ook voor de toekomst. Naar de toekomst toe kunnen we zo zeker stellen dat als er boeien verdwijnen of als er meer boeien nodig zijn, dat weet Piscobon dan. En zij kunnen dan de trekker zijn om dit soort activiteiten uit te breiden en te formaliseren. Natuurlijk, deze boeien zijn belangrijk voor de vissers, maar er zijn nog andere, bijvoorbeeld een slipway, piers die moeten hersteld worden. Hebben jullie als de OLB deze knelpunten in hoofd? Ja, heel zeker. Voor het huidige bestuurscollege is voedselproductie en voedselzekerheid een van de prioriteiten. Dus ook visserij hoort er natuurlijk bij. Er is al een en ander gedaan, maar ja, we moeten ons realiseren dat net zoals veel infrastructuur op Bonaire is ook de visserijinfrastructuur erg verwaarloosd de afgelopen 10, 20 jaar. Dus we moeten een hele grote inaanslag maken om alles weer op peil te brengen. Maar wij zullen zeker als overheid ons steentje bijdragen. Maar goed, we weten allemaal net als andere infrastructuur, zoals wegen en onderwijs en gebouwen en al die dingen. Het vergt heel veel geld om die infrastructuur op peil te brengen. Dat zullen we niet alleen kunnen doen. Maar zeker voor de sector van visserij denk ik dat we ook bij Nederland zullen moeten gaan aankloppen. Omdat het past binnen het beleid van Nederland om Bonaire minder economisch afhankelijk te maken van alleen maar hulp. Hè? Niet vis krijgen, maar zelf gaan vissen. Het is goed voor de volksgezondheid. Eet gezond, eet verse vis. Het is goed voor de zelfredzaamheid van de lokale bevolking. Het maakt je minder afhankelijk van de importen. Dus alle punten die ook voor Nederland in relatie met de BES-eilanden van belang zijn, gelden hier voor zo'n project als infrastructuur voor de visserij. Dus we hopen dat we samen met Piscobon, of voornamelijk gestuurd vanuit Piscobon, met goede plannen kunnen komen waar Nederland ook achter gaat staan om binnen afzienbare tijd die infrastructuur op niveau te brengen. Ja, 4 jaar geleden was ik inderdaad in opdracht van Wereld Natuurfonds naar Bonaire gekomen. En toen werd er mij de vraag gesteld wat we kunnen doen om de visserijsector van Bonaire te versterken, maar ook het helpen te verduurzamen. En waar ik me toen had op gefocust was dat we meteen merkten dat de vissers eigenlijk geen stem aan tafel hadden als het ging om visserijbeheer op het eiland. Dus mijn insteek was van nou, die vissers moeten natuurlijk ook een plek gaan innemen. En daarvoor is het belangrijk dat zij zich goed kunnen organiseren.
Dus toen hebben we 3 maanden heel hard gewerkt aan het oprichten van de visserijcoöperatie Piscabon. En toen werd er al gezegd van nou Stacey, als je weggaat, wat gaat er dan met de coöperatie gebeuren? Maar ik had er wel vertrouwen in dat we een goede basis hadden gelegd. En nu kan ik eigenlijk met heel veel trots zeggen dat 4 jaar later de organisatie nog steeds bestaat met het bestuur. En ze werken nog steeds wekelijks, bijna dagelijks inmiddels aan de organisatie en aan de sector. In deze periode, een heel belangrijke periode voor de vissers, hier dat ze die boeien klaar aan het maken zijn. Hoe heb je dit ervaard? Ja, het is een heel bijzonder proces geweest. Volgens mij hebben de andere sprekers ook al uitgelegd. Het idee was dat het project binnen een paar maanden afgerond zou zijn. Dat ze meteen 2018 in het water zouden gaan. Maar het was voor iedereen nieuw. Dus ik denk dat de organisatie en ook ik zelf waren heel blij met de steun en het vertrouwen van de externe partijen in Piscabon. Om dit uit te zoeken. En gaandeweg merkt iedereen van ja, we hebben toch wat meer kennis en expertise nodig om dit goed op te zetten. Dus het heeft wat tijd geduurd, maar wat ik nu merk, en ik heb nu de afgelopen weken heb ik ook intensief meegelopen om te kijken van nou, waar lopen ze tegenaan, waar is extra ondersteuning bij nodig, hoe kan de organisatie zich beter versterken. Zie je dat er heel veel puzzelstukjes beginnen te vallen en dat eigenlijk alle dingen waar men tegenaan liep, dat die nu wel zijn opgelost. Dus ik denk dat het moment nu snel gaat komen dat die vets ook in het water kunnen gaan. En ik ben heel benieuwd wat dat gaat doen met de sector. Het idee vanuit een Wereld Natuurfonds perspectief is dat er daardoor minder druk is op het rif. Dus dat de vissers ook meer makkelijker pelagische vissoorten kunnen vangen. Wat voor het behoud van het koraalrif heel belangrijk is op Bonaire.